Ja, we willen even waarschuwen. We gaan nu op zoek naar de dader of daders van een gewelddadige inbraak bij een mevrouw van 78. En er komt over een paar seconden een foto van die mevrouw aan net na die inbraak. Als u ziet hoe mevrouw is achtergelaten, weten we zeker dat u alles zult doen om mee te denken. Ze is onder andere zo toegetakeld. We deden 16 april al een eerste getuigenoproep, maar inmiddels weet de politie meer. Het was haar eigen plekje, haar huis, haar spullen. Tot en met 13 april woonde een 78-jarige weduwe in dit huis aan de Groningerweg. Maar nu ligt het er verlaten bij. En woont mevrouw in een verzorgingshuis. Ja, ik was naar bed gegaan. Niks aan de hand. En toen werd ik wakker. Ik kijk om me heen. Wat een rommel is hier. Wie is hier geweest? Nou, toen denk ik, oh, maar dat is even niet goed. Ik dacht, ik bel 112 maar op, want ik voel me eigenlijk echt niet happy. Toen hadden ze mij gezien en nou, je ziet er vreselijk uit. Toen ik zelf in de spiegel kijk, ben ik dat en ik ben helemaal blauw. Wanneer hulpdiensten na haar alarmtelefoontje zaterdag 13 april bij mevrouws huis aan de Groningenweg arriveren, wijst alles erop dat ze slachtoffer is geworden van een gewelddadige inbraak. Ingetikt eruit, verdwenen spullen. Een inbraak met enorme gevolgen. Ik was gewoon gek met de tuin. Ja, ik vind het nog erger dat ik daar niet meer heen kan. Maar ik heb direct al gezegd, nou, zo durf ik niet weer in mijn huis te komen. Stel je voor dat ze nog een keer komen. Dat weet je toch niet? Dan krijg je wel tranen in je ogen, hoor. Nou, ik ben wel verdrietig daarom. Waarom doen ze nou zoiets? Ik begrijp dat gewoon niet. Ja, afschuwelijke zaak dit. Vanavond hebben we meer aanwijzingen. Meneer Aling, meteen daarna hebben we dus al een eerste getuigenoproep gedaan. Toen was eigenlijk alleen nog maar bekend dat mevrouw TV was meegenomen. Klopt, ja. En ondertussen weten we ook dat de sieraden zijn meegenomen. Vermoedelijk ook daspelden en een gladde gouden ring van een overleden man. Met waarschijnlijk de inscriptie daarin 67 of 1967. Ja, dat is natuurlijk allemaal weg. Een afschuwelijk verhaal inderdaad. Nou, deze spullen zijn dus nog allemaal weg. Evenals ook de televisie die is verdwenen. Ja, en na de vorige uitzending zijn er wel tips binnengekomen. Althans, mensen hebben wel het een en ander gezien. Ja, mevrouw woont dus aan de Groningerweg. En gelukkig is dat een buurtje waar mensen alert zijn. Want wat hebben zij verteld? Nou, ik moet eerst even zeggen wanneer het nou precies is gebeurd dat iemand daar die woning is gegaan. Dat is nog niet helemaal duidelijk. Feit is wel dat deze mevrouw 12 april zo rond 11:30 naar bed is gegaan. Dat is een vrijdag? Precies, die vrijdag. En die zaterdag 13 april, vervolgens 112 heeft gebeld in de middag. In die tijd is er dus daar wat gebeurd. Wat we weten van getuigen is dat er ook in die periode daar een witte BMW in de omgeving heeft gestaan. Een witte BMW met een Litouws kenteken. Hier zien we een soortgelijke auto. En dat is dus eentje uit de 3-serie, vermoedelijk uit bouwjaar 2011. En dus met dat opvallende witte Litouws kenteken. Nou, en die heeft gestaan daar in de buurt tussen 1 uur en 2:30 s'nachts aan de Groningerweg in de buurt van het garagebedrijf Het Noorden. Nou, uiteraard willen we natuurlijk heel graag weten van wie deze auto is, wie erin heeft ingereden. En daarnaast ook nog, als die mensen zich niet melden, mogelijk dat de andere mensen wel weten van wie deze auto is en waar die mogelijk staat. Dus kent u de bestuurder of eigenaar of heeft u de auto ook gezien? Bel. Dan is er ook nog een mevrouw in de straat geweest die u nog altijd niet heeft getraceerd. Klopt, ja. Die liep ook rond die tijd daar rond. Daar over de Groningerweg. De getuige sprak over iemand die eruit zag, iemand een Midden-Oost uiterlijk. Ik heb een specifiek signalement bij deze. 40 jaar oud, 1,65 lang, iets gezet. Zwart stijlhaar, donkere wenkbrauwen en een donkere spitse neus. Ze droeg ook een donker gewatteerde winterjas. En daar een soort van gesp overheen, waarschijnlijk van een tas. Ja, een soort hengsel. Ja. Herkent u nou zichzelf of vermoedt u wie deze mevrouw met dat dus Midden-Oosterse uiterlijk met die spitse neus kan zijn geweest? Of zag u er ook? Meld het alstublieft. Wel belangrijk, het is helemaal niet gezegd dat deze vrouw betrokken is bij die mishandeling of die inbraak. Dat geldt ook voor de eigenaar of bestuurder van de BMW. Maar de politie
politie wil weten wie daar zijn geweest. Kunnen namelijk ook oude getuigen zijn geweest. Er is nog iets wat we kunnen doen. Ja, we willen natuurlijk heel graag weten waar die spullen zijn gebleven die zijn gestolen. Die trouwring zou natuurlijk heel mooi zijn dat die terugkomt. En mogelijk als mensen toch iets gehoord hebben over deze inbraak, die heftige inbraak, dan horen we dat graag. Of andere informatie die kan leiden tot daders of daders die hier naar binnen zijn gegaan. Ander punt nog even, is misschien wel bijzonder, maar op Koningsdag was op de Korenbeurs een collega daar in privé-tijd daar aanwezig. Daar in de omgeving van de vismarkt in Groningen. Toen kwamen er twee mensen op hem af, twee mannen. En die wisten iets te vertellen over deze inbraak. En ik denk, nou, dat is interessant, daar ga ik wat van opschrijven. Maar toen waren die twee mannen al weg. En we willen heel graag deze twee mannen nog spreken. Al deze nieuwe sporen en informatie vindt u terug op onze site. We zitten klaar voor uw tips. De opsporingstiplijn van de politie 0800 6070. Meld misdaad anoniem 0800 7000. Team Nationale Inlichtingen 079 345 8999.